belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De COHO komt er nu daadwerkelijk aan. Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Nederland hebben overeenstemming bereikt over het indienen van het voorstel van Rijkswet Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling COHO. Daarmee kunnen de landen werken aan hervormingen die hen moeten versterken. De Rijkswet vormt het fundament voor een nieuwe vorm van meerjarige samenwerking tussen de landen in het Koninkrijk. Zoals bekend is tijdens de COVID-pandemie meer dan €1 miljard aan noodsteun door Nederland gegeven. Via de COHO wordt verder gewerkt aan de versterking van de economie van de landen in het Koninkrijk. In de uitzending van Extra Journaal van gisteren melden we al dat Eduard Braam, statenlid voor de MFK, geen minister van Justitie kan worden. Nu blijkt dat het gerecht in eerste aanleg heeft vastgesteld dat dat niet mogelijk is omdat Braam in 2002 is veroordeeld voor een zedenmisdrijf. Hiervoor is ook een straf opgelegd. En een opgelegde straf voor een zedenmisdrijf blijft 80 jaar in de register staan. Volgens het Hof staat een veroordeling wegens een misdrijf, een benoeming tot minister, dan ook in de weg. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar meia hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De controles op auto's die zich na het ingaan van de avondklok op straat begeven gaat gewoon door. De politie heeft de afgelopen periode veel spullen in beslag genomen, waaronder een jachtpistool, machetes, honkbalknuppels en drugs. Ook is opvallend dat verschillende mensen zijn aangehouden die na het ingaan van de avondklok in de auto stapten, maar niet over de juiste papieren beschikken. Een ruzie tussen een echtpaar in een huis aan de Blanquillaweg is helemaal uit de hand gelopen. De Extra schrijft dat de ruzie uitliep tot een schietpartij, zware mishandeling en uiteindelijk is de man opgepakt. Toen de politie op een melding afkwam, bleek dat de man de vrouw ook met een auto had aangereden en was weggereden. Uiteindelijk kon de man worden aangehouden en zit hij vast in de cel. Minister van Financiën, Javier Silvania, heeft eerder deze week bekendgemaakt dat de belastinginkomsten in 2021 100 miljoen gulden hoger zijn uitgevallen dan een jaar daarvoor in 2020. Maar de Extra schrijft vandaag dat 2020 juist een heel laag jaar was en is een gevolg van de coronapandemie. Tussen 2017 en 2019 waren de belastinginkomsten juist hoger dan in 2021, aldus de krant. Eerder deze week werden spullen van de brandweer gestolen, waarbij mensen ijzer kunnen doorknippen, omdat op die manier de brandweer sneller naar de plaats van een brand kan komen. Maar die spullen kunnen ook verkeerd gebruikt worden. Onbekenden hebben deze spullen naar alle waarschijnlijkheid gebruikt gisteren bij een overval op een kantoor van Goisco. Daarbij werd een medewerkster bedreigd en zijn de onbekenden er met een grote hoeveelheid geld vandoor gegaan. Het heeft jaren geduurd, maar de regering en overheidsbonden hebben gisteren een convenant getekend over de formatie bij de kustwacht. Met het convenant staat nu duidelijk op papier wat de functiebeschrijvingen en de functiewaarderingen zijn van de ambtenaren die werkzaam zijn bij de steunpunten van de kustwacht op Curaçao. De kustwacht laat weten heel blij te zijn met de uiteindelijke ondertekening van het convenant. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.